Hier staat Andrei Bagvalov. De nummer 5 uit het klassement. En hij wil zo graag 3 worden. Ten slotte is hij al eens een keer 4, een keer 3, een keer 2 geweest. Dus hij had graag wat meer gewild. De eerste plaats zit er niet meer voor hem in. Maar wel voor deze man, Igor Zelesovski. En u weet, het is ongelooflijk spannend. Want Zelesovski moet 100ste van een seconde sneller zijn dan Jens Uwemai om wereldkampioen te worden. Mai reed 1.14.37. Met andere woorden, Zelesovski moet 1.14.36 rijden om naast Mai te komen. Bagvalov en Zelesovski openen. Zelesovski ligt voor. 16.08. Dat is precies gelijk aan de tijd van Mai. 100ste sneller zelfs. En die 100ste, dat is nou net wat Zelesovski nodig heeft. En we weten dat die Zelesovski een voortreffelijke 1000 meter rijder is. Hij is tenslotte niet voor niks al 3 keer wereldkampioen sprint geworden. En 2 keer van die 3 behaalde hij de titel in Heerenveen. Daar komt die Zelesovski ruim uit uw binnenhoofd, maar wel met voorsprong ten opzichte van Bagvalov. 44-44, 34 de tijd van Mai. 44-52 is nu de achterstand van Zelesovski ten opzichte van Mai. En dan zal hij dus een ongelooflijk knallende slotronde eruit moeten gooien om nog die wereldtitel voor de 4e keer binnen te halen. Ja, maar is hij wel toe in staat, hè? De goede laatste ronde. Hij heeft het al eerder laten zien. Ongelooflijke krachtmens, deze man uit Minsk. En wat gaat het worden? 1.14 of niet? Ja, 1.13.90. Inderdaad weer een fantastische slotronde van Zelesovski. 1.15.37 noteren we daarvoor. Bagvalov, die daarmee ook nog redelijk in de koers blijft in het eindklassement. Maar Zelesovski is opnieuw de wereldkampioen van de sprinters geworden. Voor de 4e keer in zijn carrière. Hij was voor het eerst kampioen in 85 in Heerenveen. In 86 herhaalde hij dat kunststukje op de baan van Karo Izawa in Japan. En 2 jaar geleden was het opnieuw Heerenveen dat de plaats van handeling was voor de 3e wereldtitel van Igor Zelesovski. En nu dan weer op een buitenbaan, de buitenbaan van Insel, brengt Igor Zelesovski dat geweldige succes met die prachtige eindtijd hier van 1.13.90 en de 4e wereldtitel voor deze man uit Minsk. En weer is hij dus verslagen, Uwe Jens Mai. Voor de zoveelste keer in zijn carrière is het hem niet gelukt om de beste van de wereld te mogen zijn. Hij is weer geklopt op de laatste afstand. En weer was het Igor Zelesovski.